Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Goejoen en welkom bij het Cambuurjournaal. Een drokke week voor de Ljouwters. Al rond een manje wat er met 2 verlen van Top Os. En dan wacht het vreed alweer de koprenner Willem II in Tilburg. Dat, maar ook vanzelfs transferzaken. Want dit weer de laatste weken van de transferperiode waarin spelers kocht en verkocht worden koerden. Cambuur versterken hem. Mij Vito Wormgoor. Hij traint mij, maar toch nog net mij in Willem II. Tegelijkertijd wien direct uitgaande transfers. Sylvester van der Water wordt verhierd aan PEC Zwolle. En Younes El Hilali, hij gaat op hierbasis naar zijn heiteloon Italië. Een hectische periode dus voor Cambuur. Ja, dat is hectisch. Dat gaat van mij aan dat jongens terug. Hè? En daartussen dus van alles. En een vlees heen weer en in de hol ik heen weer. En in één keer met voetballen. Maar ja, ik ben wel blij dat dat geleerd is. De komst van Wormgoor is stierenwichtig voor Cambuur. Want wat de Ljouwters missen is een rotzak in de verdediging. Iemand die tromoren gaat en iemand die zijn ploeg op sleeptouw neemt. Ik wil best die rotzak zijn. Nee, maar ik denk dat ik vanuit nature kan ik een rotzak zijn. Met respect. Ja. Want ja, 35 jaar, je brengt een berg ervaring mee. Waar kunnen we jou verwachten in de opstelling? Want je kunt, dacht ik, ook rechtsback spelen. Maar ik heb jou meer op mijn netvlies als centrale verdediger. Ja, toch wel centrale verdediger. Kijk, als het moet en de trainer heeft me nodig op een bepaalde positie. Nummer 9, ik ben er en ik ga voor de trainer, voor de club door het vuur. Ja, we hebben hulp nodig. Hè, hoe we dingen verdedigend doen. Maar ik een stukje organisatie in het team. Nou, ik denk dat Vito dat kent. Dat liet ik Cheno, hij is er ook al mee bezig. Alleen ik liet hem mooi trainen. Hij moet eerst, ja, hij zit tot 2-3 weken op trainen, maar en invallen. En hetzelfde hield ik voor Augustin Anello. Ja, die moest in één keer spelen omdat Roberts natuurlijk zijn griep had. Daar had hij 16 minuten spelen. Ja, dat mooi wedstrijd doen. Is de kans groot dat erop is. Dus die moet mooi invallen. Ik kan heus 30 minuten. En ik hou me er nooit meer aan. Want we hebben vaker de jongens erin gooien direct. Ja, en dan ben je eigenlijk heel lang kwijt en dat is zonde. Wat ik net spelen ken is Roberts Ulrikes, de spits. Hij is nog altijd ziek en dat betekent dat Michael Breij naar de boetenkant gaat. Daniel van Kaam, Van Mullum en verder de Jong het middenveld vormje. Maar die spelers gaat Cambuur naar Tilburg voor het treffen met de koprenner. Het wordt een pittige wedstrijd. Zij hebben gewoon een goede ploeg. Volwassen ploeg, oudere jongens, dus we zullen het heel moeilijk krijgen. Maar meestal doen we het wel goed in dit soort wedstrijden. Hè? En dan komt de opstelling en die is toch weer oors dat verwachten we hier, want ze voelen bij bosjes om, de spelers van Cambuur. Gelukkig voor de Ljouwters benamen wisselspelers, maar Van Kaam kon net spelen. Dat betekent Breij toch weer waarom op het middenveld en Anello in de basis. Het koel gewoon net oors, meer smaken, winnen er net, dus hier een soort kleuterklas op de bank. En dan moet je maar dealen met de zaken die er binnen. Dit is de basis, met Cambuur het opnemen in Willem II. Ja, en die Willem II, dat is een ploegje wat wel wat achter zit. Dat kun je zien. Want dit spandoek is justisch langer werken als 2 man niet te doen, heb ik het idee. Maar de tifosi die bestaat 20 jaar en dat wil ze even wittelitten aan iedereen die erbij belutsen is. Het is wel een mooi gezicht. Eindzoek der gladiatoren onder het prachtige vuurwerk verzeld. Het is sfeervol in het Willem II stadion van Tilburg. Werd uiteraard ook even een drankje nuttiger worden mat. Want er is echt nog eens een keer carnaval op komst, dat wil je weten. Net voor deze spelers, wel voor deze man. Tastic spel je zelf vind ik gek. Nooit meer lege handen erin. En ik even los met de wedstrijd. We zijn 4 minuten onderwijs. Cambuur in het zwart. En Willem II mat de verdediging in omdat Cambuur in balbezit is in onopvallend opzicht. Maar dat wordt nou oors. Kijk, dat is Schouten. Dat is Schouten die bij Cambuur zulke prachtige successen mee maken had, Erik Schouten. Maar wat er gebeurt hier? Dit is Tommy Santiago. Die rent in Anello aan. En die... Nou ja, wat docht hij? Hij docht de act van de stervende zwaan. Ik heb het wel eens vaker zijn. Maar sapvolle gebeurt je toch net, nevens mij. Maar het is kietsjochter Erwin Blank die hier een penalty in sjocht. Ik dank u vriendelijk, zei Milan Smit. Want daar ging ik voor doelpunt nummer 15. Ja, die penalties van Milan Smit, die gingen er
altijd in. Milan Smit is de Erik Bakker van deze heren. Zeg eens even, keeper. Mooi uitzoeking de verkeerde hoek in. En Cambuur komt binnen zo'n minuten op een 1-0 vastsprong. En dat is een lekkere stiepe voor de Ljouters die het zo gewoon hebben in de dag na de morgen van deze wedstrijd. Maar dan komt dit. Dit is een schot. Ja, dat wordt pleerst. Ja, op de reg, zo'n je zei. Hij gaat op de eren van Thomas Paul. Maar Thomas Paul die had die eren natuurlijk heel dichtbij hem. Daar kun je eigenlijk niks van zeggen. Maar dan is er een assistent scheidsrechter in die zitje in scheidsrechter blank. Attentie. Wij vinden dit een penalty. Nou ja, dat cadeautje wil graag uitpakt voor zelfs Willem II. Thijs Oosting zal dat vonnis voltrekken. Oh, hij pakt hem. Van Os, prima redding van de Cambuurkeeper. Maar dan is Oosting er alsnog als de hinnen bij om de rebound erin te tikken. En zo komt Willem II in de 22e minuut op een 1-1 staan. En dan hebben we 2 doelpunten zien die werkelijk totaal onterjocht de penalties winnen. Maar die wilden het binnen. En zo is het 1-1. En is de zaak weer in liekwicht. En kan Cambuur toch de onval weer ziekje. Hier via Marco Tol, de lange bal. Die gaat naar de rechterkant. Naar Remco Balk. Voorzet van Balk komt net lekker om. Omdat de keeper direct onder zit. Josia Smit. Maar ja, zo nou en dan weer er wel degelijk gevaar voor Cambuur. Maar het is Willem II. De koprenner die het een wat mindere periode kent. Dat wol. Dat over de vleugel de onval weer zieket. Hier liek het er een overtreding van Marco Tol te wezen. Dat is het net. Dan kan het schot komen. Maar dat gaat verloren. En zo is het nog altijd 1-1. Op slag van rest zitten we in de blessuretijd van de eerste helft. Prutst Cambuur hem eigenlijk een beetje uit deze situatie. Via Van Mullum komt die bal voor. Afvallende bal kan hij verder de Jong in. Rekt hem net lekker de middenvelder van Cambuur oors hier. Dit misschien krijgt voor het skof nog wel de 2-1 budget te kennen. Dat slag het net en dus is het 1-1 na de eerste helft. We zitten in de tweede helft. Balbezit is er voor Willem II. Ik zou zeggen, uiteraard is er balbezit voor Willem II. Want ja, de koprenner wil in een thuiswedstrijd in een gehavende zinstander uiteraard wil winnen. Oh, dit is Michael de Leeuw. Ja, die is echt door een doelpunt bij hem, Michael de Leeuw. Maar hij krijgt hem net. Hij kopt hem valloos. En dat zou ik wel eens wijze kennen dat hij boet een speelwest had. Want daar liep het verdacht veel op. Wat wij constateren. Hoe dan ook. Het bleef 1-1. Hij kopt hem riant naast. De spits van Willem II. De volgende onval van Willem II zit er weer aan te komen. Ja, het is geconcentreerd verdediging van Cambuur. Sman die het even ingrijpt, de bal net te pakken krijgt. Thomas Paul die het geen lid. Voorzet die komt. Nee, het is geen voorzet, het is weer een schot. Het is weer Michael de Leeuw die het beziekt. Maar ik nou kan hij geen enkele richting onder dat schot Jan. En is er dus eigenlijk van gevaar geen sprake bij Cambuur. En staat Denderwie naar dit laatste kwartier van deze wedstrijd. Maar nog altijd die gunstige 1-1 tussenstand voor Cambuur. Dit afstandsschot dan? Nou ja, al wist een voorzet, zei het maar. De Leeuw hier hem graag hebben willen. Maar op een ei krijgt hij hem net. En dus bleef het 1-1 en komen we in de slotfase van de wedstrijd. 86 minuten op de klok. Een bal komt de 16 meter in. Oei. Dit hier verzelt echt nog wel wat wij ze kennen. Ja, Erik Schouten, hij is het echt. Hij is onvierder van Willem II. Beleven prachtige heren bij Cambuur. Maar speelt het nou bij de concurrentie. En hij zit dus gelukkig voor Cambuur de bal er net in. En zo bleef het 1-1. Pakt Cambuur maar dit gehavende elftal. Maar deze dregendaai achter de reg. Toch een puntje in koprenner Willem II. Nou, als je zo zitten, dan zeg ik ja. Dat zou best wel eens een keer gebeuren kunnen. En zo is het Cambuur dat staan houdt. In de koprenner. Balbezit is hier voor Willem II. Voor Khaled Razak. Krijgt hij de bal voor. De bal komt voor. Kan de sketten worden. Nee, eigenlijk net. Er komt alleen nog maar een lullig rollerkuit. En hij zit er als een soort bewaker van het kleinoot boven de bal. Jannik van Os, keeper van Cambuur. Had prima keept. En dus gaat Cambuur op naar een 1-1 gelijk speel. Zo'n je zezen, want we hebben nog 2 minuutjes te gaan in de extra tijd. Daar komt de bal van Willem II. Althans, die mat komen. Komt op de ronde van de 16 meter uit. Kan er dan nog een keer sketten worden? Ja, oei. Daar had Cambuur toch best wel een beetje mazzel zo'n je zezen kunnen. Het is op een ei Razak die dat doet. Maar dan maar we constateren dat zonder geluk niemand welvaart. Zoutwanden pakt Cambuur een mooi punt bij koprenner Willem II. En kan deze man, Henk de Jong, gruts kwijzen op de mannen die dat puntje uit het vuur gesleept hebben. Ja, ongelooflijk. Dit is echt mooi, want ik vind hun echt een goede ploeg. Hè. Gewoon de beste. Ik denk dat ADO Den Haag erbij komt. En Roda vond ik goed. Grains verliest niet keer weer. Maar ja, dit is gewoon een topploeg. En dat we zijn zo gehavend. En
was toch hun bankjes en ik zit met mijn jonge jonkjes. En ja, dan maar we centrale verdedigers in de spits gooien. En nou ja, dan ben we aan het denken, hoe kunnen we een punt pakken en hoe kunnen we misschien winnen. En nou, daar hebben we echt met z'n allen goed in. Neem u eens mij naar Van der Moorn. Dan komt u uit Boomburgum, door is hij alle rest naar het stadion. Wanneer komen dan de eerste berichten dat er spelers binnen die het zie ik binnen? Ja, ik weet heel petit voortgang, dus ik zit in de auto, krijg ik een berichtje en dan mag je net kennen, maar ik denk, HV Visio. Ja, dan weet ik al genoeg. Nou, ik zou zeggen maar. Ja, toen winter draaien en dat groeide uit naar Zoon. Ja, en toen op een club winnen eigenlijk nog 2 jongens. Tyrik, die invallen is, die weet ik nog heel. Maar die koel wel mij. Nou ja, dan valt het bij Bosjes om. Dan miste ik al Ulrikes aan mijn griep. En ja, Van Kaamdans, die zoek spelen. Maar gelukkig net al je basisspelers, daar hebben we ook gelukkig van. Ja, en wat vlak voor de aftrap gebeurde, dat was helemaal niet leuk. Een van die jongens die kreeg een allergische aanval. Ja, dat weer heel veel Matthias Natti. Dus dat weer heel veel. Die had iets verkeerds aan bij het eten. Ja, en daar moest de dokter bij komen. En toen gingen wij eruit, dus dat weer heel veel. Dus toen rekken we nog één kwijt. Milan Smit, een puntje bij de koploper. Op voorhand zou je daar misschien voor tekenen, maar alles in ogenschouw nemend, wat jullie vandaag hebben meegemaakt, zou je er dan zeker voor tekenen? Ja, je komt vanochtend op de club, hoor je dat er een stuk of 8 zieken zijn. Gelukkig weinig basisspelers, dus we hebben de basis nog vrij intact kunnen houden. Dus dat scheelt wel. En ja, jonge jongens op de bank hebben het fantastisch ingevuld, denk ik. Dus groot compliment aan ons. En wat je zegt, misschien teken je er dan voor, maar als je denk ik, de wedstrijdbeeld kijkt. We hebben niet heel veel weggegeven, niet superveel gecreëerd. Dat is denk ik misschien wel een terechte uitslag. Volgens mij krijgt zij een onterechte penalty. Ik heb die van ons niet helemaal gezien, ik weet niet of die terecht is. Maar nee, ik denk puntje is prima. Ja, jullie komen al heel vroeg op voorsprong. Jij zei, ik heb hem nog niet teruggezien, ik heb het wel. Volgens mij waren beide strafschoppen onterecht, maar dat maakt niet uit. Dan moet je er weer voor gaan staan. Je hebt al talloze penalties genomen, talloze benut. Hoe gaat zoiets? Want ja, die keepers die hebben jouw penalties natuurlijk teruggekeken. Die weten wat jij gaat doen. Ja, dat zul je misschien zeggen. Ik heb weinig in dezelfde hoek zo, dus ik varieer wel een beetje. Dus ja, dat is voor de keepers denk ik ook moeilijk. En ja, ik denk dat je nu misschien wel kan zeggen dat het een kwaliteit is en niet echt per se geluk. Natuurlijk, volgens mij heeft de keeper ook weinig in een goede hoek gezeten. Dus ja, ik weet niet. Gewoon met vertrouwen achter die bal gaan staan en weten wat je wil. Hoeveel had dat gescheeld of jij had deze en die volgende wedstrijd helemaal niet gespeeld? Want het werd de laatste dagen van de transferperiode ineens een beetje drukker rondom jouw persoontje. Twente zou je willen hebben. Ja, ik heb het zelf ook meegekregen inderdaad. Ik heb zelf uiteindelijk niks gehoord van Twente. Ze hebben uiteindelijk Boadu gehaald. En ja, ik snap dat je zo'n speler, wanneer je die kan halen, haalt. En dat is... ik was er ook gewoon van uitgaan dat ik gewoon dit seizoen hier zou afmaken. Dus ja, ik snap wanneer je dat leest dat inderdaad wat speelt. Maar nee, uiteindelijk heb ik zelf niks gehoord en was ik gewoon vanuit gaan dat ik hier zou blijven. En vrijdag en woensdag erbij ben. Dus. Nou, dat is mooi. Dit is de stand. Willem II onder leiding. Jinne 50 uit 24. Net sinds de dat punt verliest in Cambuur. ADO Den Haag wint. Komt dichterbij. 46 uit 24. Cambuur de nummer 8. 34 uit 23. Telstar onderhand met 16 punten uit 24 wedstrijden. Ons af hier het Cambuurjournaal. Na je weekend speelt het Cambuur Waars is de bekerwedstrijd in Vitesse. En is de Sneun een competitiewedstrijd in VVV Venlo. Het houdt in dat wij er op snijden binnen. Ontan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, Nieuwnieuw.com Herenmode en 4 Dag Vermogensbeheer.